Het autonome gebied Valencia, gelegen in het oosten van het Iberisch Schiereiland en begrensd door de Middellandse Zee, bestaat uit 3 provincies: Alicante, Castellón en Valencia. Steden vol leven en moderne toeristische infrastructuur. Middellandse zeedorpjes waar de tijd stilgestaan heeft. Oneindige stranden van goudkleurig zand. Rustig en helder zeewater. En een wilderig kustgebied met indrukwekkende kliffen en kleine baaien. Niet ver van de kust verbazen de zoutmijnen, gelegen in een unieke natuurlijke omgeving. Evenals bossen en bergketens van grote pracht. Het autonome gebied Valencia is wereldwijd bekend om de uitstekende kwaliteit van citrusvruchten, voornamelijk sinaasappels. Maar ook om de gevarieerde gastronomie met de paella als het populairste gerecht van de traditionele keuken. Het grootste deel van de regio heeft een typisch Middellandse zeeklimaat. Niettemin, in het centrum en in het zuiden van de provincie Alicante heerst er een droog Middellandse zeeklimaat. Maar de zee die langs het hele gebied loopt, heeft hierop een verzachtend effect. Het autonome gebied Valencia is met ruim 5 miljoen inwoners het 4e autonome gebied van Spanje op gebied van bevolking. Meer dan 5 miljoen toeristen per jaar bezoeken haar stranden en steden. Valencia, de hoofdstad, met een groot historisch erfgoed, avant-garde architectuur en een agenda vol internationale evenementen, is een van de eerste klas toeristische bestemmingen geworden. Alicante is na Valencia de belangrijkste stad van het autonome gebied Valencia. Haar stadskern is heel elegant en nodigt u uit om haar vele magische plekken te ontdekken. Benidorm is de toeristische hoofdstad. Door de strategische ligging heerst hier het hele jaar door een microklimaat. Benidorm is ook heel trots om het meest complete aanbod aan accommodatie en vermaak van heel Spanje aan te bieden. Het aantrekkelijke oude stadsgedeelte van Peñíscola, gevestigd op een uitzonderlijke rots van 64 meter boven de Blauwe Zee, valt op door haar unieke schoonheid en is een van de grootste toeristische aantrekkelijkheden van de regio. Benitatxell is de perfecte plek om van grote massa's en drukte te ontsnappen. De majesteit van de kust en de rust van haar prachtige stranden zijn een waar genot voor liefhebbers van de natuur. In Calpe is de rots van Ifaç een van de emblemen van de Costa Blanca. Denia biedt een divers kustgebied. In het zuiden tonen rotsachtige baaien een mooi landschap met helder zeewater. En in het noorden vindt u er de gezellige stad en haar jachthaven, samen met lange zandstranden. Gavia is een waar paradijs door haar natuurlijke schoonheid en haar beroemde uitkijkpuntenroute. Ze verrast met 15 verschillende balkons waarvan u kan genieten van adembenemende panoramische uitzichten op de weelderige kustlijn van de Middellandse Zee.
Moreira, opgericht in een gezellige baai, is een verzorgd en aangenaam mediterraans dorp dat u zal verleiden met zowel haar vissershaven als met de prestigieuze Club Nautico de Moreira. Die wordt gezien als een van de beste jachthavens van het autonome gebied Valencia. Torrevieja is een van de populairste dorpen van de Costa Blanca. In een omgeving van plantengroei en palmbomen ontstaan kleine inhammen, prachtige stranden en een uitzonderlijk landschap van zoutmijnen. Altea valt op omdat ze een van de oudste historische stadskernen heeft van het hele Middellandse kustgebied. De magie van dit dorp trok gedurende jaren vele kunstenaars en ambachtslieden aan. Net zoals natuurliefhebbers geïnspireerd door de niet te evenaren schoonheid van haar kust.